Mijn naam is Chris. Toen was ik een rijke man. Ik had alles. Ik had echt alles wat ik nodig had. Ik had een vrouw die van me hield. Ik had een groot huis, snelle auto's en heel veel geld. Veel mensen bewonderden mij. Door mijn geld voelde ik me veilig en sterk. Ik dacht dat ik alles onder controle had. Mijn dagelijks leven was vol luxe. Ik kocht nieuwe en dure kleding. Ik at vaak in goede restaurants. Geld was voor mij geen probleem. Ik maakte me geen zorgen over morgen. Alleen de dag van vandaag telde voor mij. Elke ochtend werd ik wakker in mijn grote slaapkamer. Het bed was zacht en de kamer was stil. Mijn werknemers maakten mijn koffie en brachten mij ontbijt. Ik hoefde zelf niets te doen. Ik kookte niet, ik poetste niet en ik werkte bijna niet. Het leven was gemakkelijk voor mij. Als ik in de spiegel keek, glimlachte ik. Ik vond mezelf een succesvol man. Ik geloofde dat dit leven altijd zo zou blijven. Ik had veel mensen om me heen. Ze kwamen voor mijn geld. Ze lachten om mijn grappen en waren op elk feest. Ik betaalde eten, reizen en alles anders. De aandacht beviel me erg. Ik dacht dat dit echte vriendschap was. Ik dacht nooit aan wat er gebeurt als mijn geld weg is. Voor mij was het duidelijk. Ze zouden blijven. Op een dag keek ik uit het raam van mijn huis. De stad lag onder mij. Op straat liepen veel mensen. Ze gingen snel naar hun werk. Ze zagen er moe en gestrest uit. Ik dacht, ik ben niet zoals zij. Mijn leven was makkelijker. Ik had geen zorgen en geen angst. Ik voelde me superieur. Ik geloofde dat mijn geld altijd zou blijven. Daarom gaf ik steeds meer uit. Ik kocht nog meer auto's. Ik reisde naar heel dure plekken. Ik gaf grote cadeaus. Ik wilde steeds meer beleven, meer plezier, meer spanning. Ik stopte nooit om na te denken. Ik spaarde geen geld. Alles leek voor mij eindeloos. Ik was blind voor wat zou komen. Ik zag het gevaar niet. Toen kreeg mijn bedrijf op een dag grote problemen. Ik verloor wat geld. In het begin maakte ik me geen zorgen. Ik dacht dat ik het probleem kon oplossen. Ik dacht dat het niet erg was. Maar het probleem werd groter. En daarna nog groter. Ik wilde het niet geloven. Ik bleef geld uitgeven. Ik leefde verder zoals vroeger, in de hoop dat alles goed zou komen. Ik wilde me niet veranderen. Ik dacht, alles wordt weer goed. Maar het werd niet goed. Mijn zaak verloor steeds meer geld. Eerst moest ik een auto verkopen. Daarna nog één. Toen mijn grote huis, dat ik zo lief had. Het was mijn droomhuis en nu moest ik het afstaan. Mijn vrienden belden me niet meer. Ze kwamen niet meer op mijn feesten. Ik was niet meer rijk. Ze hadden me niet meer nodig. Ik zat alleen in een klein appartement dat koud en leeg was. Ik keek naar mijn telefoon, die stil in de hoek lag. Het was stil. Niemand belde. Niemand vroeg naar mij. Ik voelde me eenzaam. Toen begreep ik het eindelijk. Mijn geld was weg. En mijn vrienden waren ook weg. Mijn macht was weg. Mijn grote leven was voorbij. Ik was alleen, zonder steun. Ik had niets. Ik had niemand. Ik dacht dat ik de koning van de wereld was, maar nu was ik slechts een man zonder iets. Ik wist niet wat ik moest doen. Ik wist niet waar ik heen moest gaan. Mijn verhaal begon pas nu. Ik zat in mijn kleine woning. De kamer was donker en stil. Er was geen groot bed, geen zilveren schaal met fruit, geen zachte kussens om mij te troosten. Alleen een simpele stoel, een kleine tafel en een harde matras op de vloer, die mij geen veilig gevoel gaf. Ik keek rond en voelde de leegte. Dit was nu mijn thuis. En het voelde eenzaam. Het voelde koud. Ik had alles verloren.
Mijn oude leven was weg. Ik kon het niet geloven. Hoe kon dit gebeuren? Hoe kon ik zo snel vallen? Ik pakte mijn telefoon en wenste dat hij zou overgaan. Geen berichten, geen telefoontjes. Mijn vrienden waren weg. Vroeger belden ze me elke dag. Ze vroegen naar feestjes, naar eten, naar reizen. Nu was het stil. Ik scrolde door mijn contacten op de telefoon. Zoveel namen, maar ik kende de waarheid. Ze gaven niet om mij, ze gaven om mijn geld. En nu mijn geld weg was, waren zij ook weg. Ik was alleen en voelde me verloren. Ik liep naar het raam en keek naar buiten. Buiten bewogen de mensen snel. Ze hadden banen, gezinnen, plekken waar ze heen moesten. Vroeger was ik zoals zij. Nee, vroeger stond ik boven hen. Ik keek naar de straat beneden. Ik was niet meer bijzonder. Ik was nog maar één man tussen velen. Niemand keek omhoog naar mijn raam. Niemand trok zich iets van mij aan. Ik voelde me klein en onbelangrijk. Ik voelde me onzichtbaar, alsof ik niet bestond. Ik dacht aan mijn verleden. Ik dacht aan de grote feestjes, dure kleren, harde muziek en het lachen dat de nachten vulde. Ik herinnerde me nachten vol lachen en spanning met vrienden. Maar nu deden die herinneringen pijn. Ze voelden ver weg, als een mooie droom die voorbij was. Ik wilde terug. Ik wilde mijn oude leven. Maar het was te laat. Ik had mijn keuzes gemaakt en nu betaalde ik de prijs. Mijn maag knorde hard. Ik opende de koelkast. Hij was bijna leeg. Een fles water, een paar sneetjes brood en wat oude kaas. Dat was alles wat ik had. Vroeger at ik in de beste restaurants en bestelde ik het duurste eten. Ik genoot volop van het leven. Nu moest ik elke cent sparen en ik vond dat gevoel niet fijn. Ik ging zitten en at langzaam. Het brood was droog en de kaas was hard. Maar ik had geen keuze. Dit was nu mijn leven. Ik had een baan nodig. Ik had geld nodig om te overleven. Maar ik had nooit als normale mensen gewerkt. Ik was altijd de baas geweest die beslissingen nam. Nu moest ik helemaal onderaan beginnen. Ik had geen vaardigheden. Ik had geen ervaring. Wie zou mij aannemen? Wie zou me een kans geven? Die gedachte maakte me bang en ik voelde me verloren. Maar ik had geen andere keuze. Als ik wilde overleven, moest ik veranderen en me aanpassen. De volgende ochtend verliet ik mijn woning. Het was koud en ik trok mijn oude jas dicht om me heen. Ik liep door de straten en zocht werk. Ik ging winkels, restaurants en kantoren binnen. Overal was het antwoord hetzelfde. Geen ervaring, geen baan. De mensen keken me sceptisch aan. Ik voelde me als een niemand die naar een kans zocht. Sommigen schudden hun hoofd, anderen keken gewoon weg. Ik moest echt vechten om mijn situatie te veranderen. Ik haalde diep adem en liep verder. Ergens daarbuiten moest er een kans voor mij zijn. Ze zagen geen sterke man. Ze zagen geen leider. Ze zagen een verloren man. Een man zonder iets. Ik had me nog nooit zo zwak gevoeld. Die nacht lag ik op mijn matras en staarde naar het plafond. De duisternis om mij heen leek verstikkend. Mijn lichaam was moe en mijn hart voelde zo zwaar als steen. Ik had geen baan, geen geld en geen vrienden. De eenzaamheid omhulde mij als een koude wind. Maar voor het eerst begreep ik iets belangrijks. Ik was niet bijzonder. Ik was niet onaantastbaar. Ik was gewoon een mens zoals alle anderen. En als ik een toekomst wilde, moest ik die met mijn eigen handen opbouwen. Het was tijd om mijn leven te veranderen. De dagen gingen traag voorbij
Elke dag voelde als een eeuwigheid. Mijn geld was bijna op. De koelkast was leeg en in mijn zakken zaten slechts enkele munten. Ik had een baan nodig. Ik moest overleven. Maar niemand wilde mij aannemen. Ik had geen vaardigheden, geen ervaring en niets aan te bieden. De man die vroeger alles had, had nu niets. Ik liep door de straten en hoopte op een kans. Maar elke deur bleef gesloten. Elk antwoord was hetzelfde. Nee. Op een dag zat ik op een bank in het park en keek naar de mensen. Ze liepen voorbij. Sommigen hadden werk, anderen hadden gezinnen en plichten. Ze zagen er druk uit. Belangrijk. Vroeger voelde ik me ook zo, alsof ik onmisbaar was. Nu voelde ik me verloren en klein. Ik had jaren doorgebracht met het najagen van luxe. Nu jaagde ik iets eenvoudigs na, iets dat mij zekerheid kon geven. Het was vreemd hoe alles veranderd was. Ik dacht aan de dromen die ik vroeger had en hoe ik ze wilde waarmaken. Maar nu leek alles ver weg en onbereikbaar. Ik keek naar de mensen en vroeg me af of zij ooit zulke tijden hadden meegemaakt. Hadden zij ook ooit in de schaduw gestaan en zich afgevraagd hoe het verder moest? Misschien heeft iedereen zijn eigen gevechten. Ik wilde niet opgeven. Ik wilde de hoop niet verliezen. Misschien zou ik op een dag weer opstaan en voor mijn dromen vechten. Vroeger maakte ik me geen zorgen over eten, huur of rekeningen. Ik leefde zonder veel gedachten aan geld of werk. Nu waren dat mijn grootste zorgen. Het leven was veranderd en ik vond het moeilijk te accepteren. Op een avond zag ik een klein eethuis. In het raam hing een bord. Personeel gezocht. Mijn hart klopte sneller. Misschien was dit mijn kans. Ik haalde diep adem en liep naar binnen, hoewel ik nerveus was. De lucht rook naar gefrituurd eten en dat maakte me hongerig. De vloer plakte en ik voelde me ongemakkelijk, maar ik wist dat ik moest proberen. De werknemers bewogen snel. Ze riepen iets naar elkaar en het was luid en druk. Heel anders dan mijn oude leven, waar alles netjes en rustig was. Ik aarzelde. Kon ik hier echt werken? Kon ik dit aan? Maar ik had geen keuze. Ik had dringend geld nodig om rond te komen. Ik liep naar de toonbank en vroeg naar de baas. Een man met een witte schort kwam naar me toe. Hij keek me van top tot teen, alsof hij mijn vaardigheden bekeek. Heb je ooit in een restaurant gewerkt? Vroeg hij ernstig. Ik schudde mijn hoofd en zei eerlijk, nee, maar ik kan leren. Hij zuchtte en ik zag dat hij niet overtuigd was. We hebben snelle werkers nodig. Ijverige werkers. Ben je bereid tafels schoon te maken en af te wassen? Ik aarzelde even, want ik wist dat het zwaar zou worden. Maar ik wilde het proberen. Toen knikte ik vastberaden. Ja, ik ben bereid. De baas gaf me een schort. Je begint morgen, zei hij. Mijn hart sprong op van blijdschap en opluchting. Ik had eindelijk een baan. Hij was niet chic. Hij was niet machtig. Maar hij was iets. Het was de eerste stap om mijn situatie te veranderen. Ik voelde dat ik weer controle over mijn leven had. Toen ik het eethuis verliet, voelde ik een sprankje hoop. Misschien was dit het begin van een nieuw hoofdstuk in mijn leven. Ik moest hard werken en mijn best doen. Ik wist dat het niet makkelijk zou worden, maar ik was vastbesloten. Die avond liep ik met een vreemd gevoel naar huis. Mijn hele leven had ik geprobeerd rijk te zijn. Ik wilde boven iedereen staan en het beste uit het leven halen. Nu begon ik helemaal onderaan. Dat deed pijn aan mijn trots. Maar ik wist dat dit mijn enige weg vooruit was om een nieuw leven op te bouwen. De volgende dag kwam ik vroeg naar het werk om klaar te zijn. De keuken was heet
en de geur van eten was sterk. Het werk was zwaar. Ik waste borden, veegde tafels en droeg zware schalen vol eten. Mijn rug deed pijn en mijn handen brandden van het harde werk. Mijn oude leven voelde heel ver weg. Geen nette pakken meer, geen gouden horloges. In plaats daarvan droeg ik een schort. Alleen zweet, zeep en vermoeide voeten vergezelden mij door de dag. Het was niet makkelijk en vaak wilde ik opgeven. Maar voor het eerst voelde ik iets echts. Ik had het gevoel dat ik mijn plaats verdiende en iets belangrijks deed. Na het werk ging ik voor het restaurant zitten. Mijn hemd was nat van het zweet en mijn benen deden pijn. Maar ik had geld in mijn zak. Het was niet veel, slechts een paar briefjes, maar het was mijn geld. Ik had het zelf verdiend met hard werk en inspanning. Niemand had het mij gegeven. Niemand had het op een zilveren dienblad gebracht. Ik keek lang naar het geld en dacht erover na. Het was het kleinste bedrag dat ik ooit in mijn hand had gehad. Maar toch betekende het het meest, want het was een teken van mijn nieuwe begin. Die nacht lag ik op mijn matras en dacht terug aan de dag. Mijn handen waren ruw en vol kleine scheurtjes. Mijn lichaam was moe, maar mijn hart voelde anders. Sterker. Heel mijn leven had ik gedacht dat geld mij sterk maakte. Maar echte kracht kwam van iets anders. Ze kwam van moeite, van hard werk en van opnieuw beginnen. Ik had alles verloren, maar misschien, heel misschien, begon ik mezelf te vinden. De weken gingen voorbij en ik werkte door. Mijn handen werden hard door het werk in de keuken. Mijn rug deed vaak pijn, maar ik stopte niet. Ik kwam vroeg naar het werk en ging laat naar huis. Ik gaf mijn best, hoe moe ik ook was. Het werk was zwaar, maar ik leerde veel. Ik leerde snel te zijn. Ik leerde onder druk te werken en nooit op te geven, hoeveel werk er ook was. Elke avond kwam ik helemaal uitgeput thuis, maar anders dan vroeger voelde ik me niet leeg. Ik bouwde iets nieuws op en dat gaf mij kracht. Ik veranderde en werd sterker. Ik begon dingen te zien die ik eerder nooit had gezien. De mensen in het eethuis waren niet rijk, maar ze waren gelukkig. Ze lachten vaak en genoten van hun werk. Ze hielpen elkaar in moeilijke momenten. Ze werkten als één team en dat voelde goed. Ze gaven niets om dure kleren of snelle auto's. Die dingen waren voor hen niet belangrijk. Ze letten erop dat hun werk goed was en de gasten blij. Dat was vreemd voor mij. In mijn oude leven had ik alles wat iemand kan wensen. Ik had geld, mooie spullen en veel vrije tijd. Maar ik was nooit echt gelukkig. Vaak voelde ik me eenzaam, zelfs tussen mijn dure dingen. Nu, in dit nieuwe leven, vond ik plezier in kleine dingen. Ik besefte dat geluk niet van geld komt, maar van de mensen om ons heen. Ik wilde meer over hen weten en met hen lachen. Het voelde goed om deel van iets groters te zijn. Op een avond na het werk zat ik buiten met een oudere collega die Mark heette. Hij werkte al vele jaren in het restaurant en kende alles heel goed. Hij veegde zijn handen af en keek mij aan. "Je werkt hard," zei hij met een goedkeurend knikje. "Dat is goed. Maar hard werken alleen is niet genoeg. Je hebt ook geduld nodig." Ik knikte, maar ik wist niet zeker wat hij bedoelde. Ik dacht nog steeds aan mijn oude leven, aan rijkdom, aan geld. Ik geloofde nog altijd dat geld het antwoord was. Maar iets was nu anders. Ik bracht mijn avonden niet meer alleen door. In het restaurant had ik mensen om mee te praten. Mensen die mijn verleden niets konden schelen. Ze vroegen niet naar mijn geld, mijn huis of mijn auto's.
Voor hen was ik gewoon een arbeider zoals zij. En voor het eerst voelde ik mij niet vreemd in deze wereld. Ik voelde mij erbij horen, alsof ik eindelijk een plek had gevonden. Ik spaarde mijn geld heel zorgvuldig. Elke euro was belangrijk voor mij. Ik verspilde geen geld meer aan dure dingen die ik vroeger vaak kocht. Ik betaalde mijn huur op tijd. Ik kocht eten dat simpel maar voedzaam was. En ik legde een beetje geld opzij voor de toekomst. Het ging langzaam, maar het was vooruitgang. Ik dacht vaak aan mijn oude vrienden. Die vrienden die verdwenen waren en mij geen vriendschap meer gaven. Geen van hen had ooit hard voor zijn geld gewerkt. Niemand wist hoe het is om te vechten en voor het leven te strijden. Misschien bleven ze daarom nooit. Op een avond keek ik in de spiegel. Ik zag een andere man. Mijn gezicht was dunner. Mijn ogen waren serieuzer en vol rijpheid. De arrogante glimlach van vroeger was weg. Ik zag geen rijke man meer. Ik zag een arbeider die hard vocht en zijn leven opnieuw probeerde op te bouwen. Dat voelde vreemd. Ik had veel verloren, maar ik voelde mij niet meer zo verloren als vroeger. Voor het eerst was ik een beetje trots op mijzelf en op mijn vooruitgang. Op het werk keek ik goed naar de baas. Ik zag hoe hij problemen oploste en alles draaiend hield. Ik luisterde aandachtig. Ik leerde van zijn strategieën en van zijn omgang met de anderen. En langzaam begon ik te begrijpen dat succes niet alleen geld is, maar ook hard werk en vastberadenheid. Ik was niet langer alleen een afwasser. Ik leerde hoe een zaak werkt. Het was een kleine zaak, maar echt en levendig. Voor het eerst had ik een nieuw idee in mijn hoofd. Misschien, heel misschien, kan ik ooit iets eigens starten en zelf een zaak runnen. Die nacht lag ik wakker en staarde naar het plafond. Mijn dromen waren nu anders. Ik droomde niet meer van gouden horloges of grote feesten. Ik droomde van een klein winkeltje, misschien een café of een boutique. Ik stelde me een eenvoudig leven voor, waarin ik gelukkig was. Een leven dat ik met mijn eigen handen had gebouwd. Ik was er nog ver van, maar ik liep op een nieuw pad. Een beter pad dat mij hoop gaf. Voor het eerst in lange tijd voelde ik hoop als licht in mijn hart. De maanden gingen voorbij en ik werkte verder. Werk dat vroeger onmogelijk leek, werd normaal. Mijn handen bewogen sneller en mijn lichaam werd sterker. Mijn hoofd werd helder en ik ging nieuwe taken met vertrouwen aan. Ik waste niet meer alleen borden. Ik hielp in de keuken, sneed groenten en maakte simpele gerechten. Ik nam bestellingen op en oefende vriendelijk spreken met klanten. Ik trainde zelfs nieuwe collega's en liet zien wat ik geleerd had. De baas zag mijn groei en mijn harde werk. Op een dag nam hij me apart. Je hebt veel geleerd, zei hij trots. Als je zo doorgaat, kun je doorgroeien. Zijn woorden bleven in mijn hoofd en gaven extra motivatie. Voor het eerst zag ik hier een toekomst. Misschien overleefde ik niet alleen. Misschien groeide ik en haalde ik mijn doelen. Ik dacht niet meer elke dag aan mijn oude leven. Het verleden voelde als een andere wereld. Een wereld die niet meer bij mij hoorde. Mijn gedachten waren nu bij de kleine successen van elke dag. De eerste keer dat ik een drukke avond zonder fouten haalde. De eerste keer dat een klant me bedankte voor goede service. De eerste keer dat ik een klein plusje op mijn loonstrook zag. Die momenten voelden beter dan elk duur feest. Ze waren echt, ze waren van mij. Op een avond liep ik na het werk naar huis. De nachtlucht was koel en fris
en maakte me wakker. De stad zag er anders uit dan vroeger. Vroeger keek ik van mijn hoge balkon en voelde mij daar vaak alleen. Nu zag ik de stad vanaf de straat, omringd door mensen die lachten en praten. Het was een nieuwe kijk en ik voelde mij meer verbonden met de wereld om mij heen. De stadslichten fonkelden helder en ik voelde dat ik op de juiste weg was. Ik had lang geld nagejaagd en gedacht dat het mij gelukkig maakte. Maar geluk lag niet in dingen die je kunt kopen. Het lag in betekenis, in werk en in de mensen om mij heen. En dat begreep ik nu. Die avond zat ik aan mijn kleine tafel met een notitieboek. Ik schreef ideeën op. Kleine bedrijfsideeën, eenvoudig en realistisch, die ik later wilde uitvoeren. Ik was nog niet bij mijn doel, maar ik had nu iets nieuws, een echt plan. Mijn reis was nog niet voorbij. In veel opzichten begon zij pas. En voor het eerst had ik geen angst voor de toekomst. Ik was klaar om alles te geven. Dagen werden weken en ik ging steeds verder. Mijn spaargeld groeide langzaam, maar het groeide. Ik keek naar de anderen, leerde van hen en plande mijn stappen. Ik had geen haast meer. Nu wist ik het beter. Succes betekent niet snelheid. Succes vraagt geduld, inzet en slimme keuzes. Ik werkte hard, maar ik werkte ook slim. Langzaam zag ik een nieuwe weg voor mij. Een weg die ik zelf bouwde, steen voor steen. Op een dag sprak ik met de baas, de oude man die mij veel had geleerd. Ik vertelde hem mijn idee van een kleine eetkraam. Niets groots, maar goed. Hij luisterde en toen ik klaar was, glimlachte hij. Je bent ver gekomen, zei hij. Je hebt nu de juiste houding. Deze woorden betekenden veel voor mij en gaven extra kracht. Maanden geleden was ik een man die had gefaald. Nu was ik een man met een doel. Ik jaagde niet langer rijkdom na. Ik zocht iets beters. Veiligheid, betekenis en een leven waar ik trots op kon zijn. Met de tijd spaarde ik genoeg geld. Het was niet veel, maar het was mijn geld. Ik vond een kleine wagen aan een drukke straat die ik mooi vond. Maar hij was van mij, en dat telde. Ik werkte elke dag hard. Ik kookte met liefde en bediende klanten met een glimlach. Ik bleef leren. Het was niet makkelijk, maar ik hield ervan. Ik was niet meer de man die geld zonder nadenken uitgaf. Ik was een man die zijn waarde begreep. Elke euro voelde echt, omdat ik ervoor had gewerkt. Op een avond keek ik naar de stad. Dezelfde stad waar ik mij ooit machtig, daarna verloren en nu herboren voelde. Ik was gevallen, maar ik stond weer op. Niet als de rijke man van vroeger, maar als een sterkere man die wist wat echt telt. Ik had alles verloren, maar uiteindelijk vond ik mijzelf. En dat was meer waard dan elk fortuin. Dank je wel dat je de tijd hebt genomen om mijn verhaal te lezen. Het betekent veel voor me dat je hier bent en deze reis met mij deelt. Ik hoop dat je iets kon leren uit het verhaal van Saar en haar groei. Iedereen van ons heeft dromen en uitdagingen in het leven. Het is belangrijk nooit op te geven, ook als de tijden zwaar zijn. Wat zijn jouw doelen? Wat wil jij in het leven bereiken? Ik wil er graag meer over weten. Deel je gedachten en dromen in de reacties. Laten we erover praten en elkaar steunen. Als je meer verhalen wilt of speciale thema's hebt die je boeien, laat het me weten. Ik wil zeker zijn dat de verhalen die ik deel waardevol en leuk voor je zijn. Misschien hou je van verhalen over vriendschap, avontuur of persoonlijke groei. Ik hoor graag jouw wensen en schrijf dan de verhalen die jij wilt lezen.
Ik plan ook om enkele handige leermaterialen aan te bieden. Zou je interesse hebben in een leer-PDF? Die kan je helpen om je Nederlands te verbeteren terwijl je spannende verhalen leest. Als je interesse hebt, laat het me weten. Samen kunnen we werken aan het sterker maken van je taalvaardigheid. Nogmaals, bedankt voor het kijken. Ik kijk uit naar je reacties en ideeën. Laten we samen groeien en nieuwe verhalen ontdekken. Jouw feedback is belangrijk voor mij en ik wil dat we samen een fijne community vormen. Blijf gemotiveerd en geloof in jezelf, want je kunt alles bereiken wat je wilt.